Hallo en welkom by die Ecolinguist kanaal op YouTube. My naam is Jaco, ek praat Afrikaans en vandag kuier ek saam met twee persone van Nederland en een van Vlaanderen. Kom ons ontmoet hulle. Hallo allemaal, ik ben Esther. Ik ben tekstschrijver, schrijfdocent, creatief schrijven en redacteur. En ik spreek Nederlands, Frans, Duits, Noors, Engels natuurlijk en een klein beetje Welsh. Hallo iedereen, mijn naam is Stijn. Ik ben 42 jaar. Ik ben journalist, eindredacteur en monteur. En ik spreek Nederlands, Frans en Engels. Hallo allemaal, ik ben Sebastiaan. Ik ben een videograaf uit het zuidwesten van Nederland. En ik spreek Engels, Spaans en Duits. Baie goed, welkom. So vandag gaan ek vir julle verskeie Afrikaanse leidrade gee, waarna julle kan raai watter woord dit beskryf. Hier is die eerste een. Met behulp van hierdie voorwerp kan jy jou foute verwyder. Die hoofbestanddeel kom uit 'n boom. Wanneer dit deel is van 'n handige voorwerp, kou party mense dit. Dit maak sagte deeltjies wanneer jy dit gebruik en dit kom gewoonlik aan die boonste kant van 'n potlood voor. Julle enige vrae? Ik denk dat ik het snap, dus ik heb geen vraag. Okay, goed. Nou, kom ons begin dan by Esther. Ik begreep bijna alles. Er was één zin die ik niet begreep, maar wat ik wel begreep is, je kan er fouten mee uitwissen. Het geeft zachte deeltjes als je het gebruikt. En het zit aan de achterkant van een potlood. Dus dat, ja, wil je dat ik het al zeg of nog even niet? Ja, jy kan. Ja, dan denk ik dat het een gum is in het Nederlands. Okay. En Stijn? Ik begreep in het begin niet alles, maar toen je op het einde potlood zei, dan dacht ik aan een gom. Oh, baie goed. En Sebastian? Ja, de potlood gaf het wel weg. Maar ik kon wel veel begrijpen en ik kom op hetzelfde antwoord, een gum. Okay. So, julle kan julle antwoord wys. Hierso is wat in Afrikaans noem ons dit uitveer. Ja. Julle kan sien nie. Dis hoe dit in Afrikaans gespel word. Dat lijkt een beetje op uitvagen, uitvager, een gom. Ja. Ja, dis reg, ja. Om dit uit te vee. Uitveger, ja. Ja. Uitvegen. Ja. En de Nederlanders zeggen gum, maar ik geloof dat de Vlaming hier gom zegt. Ja, ik heb gom gezegd. Gom. Ja, bietjie anders, hè? Ja. So, hier is die tweede woord. Hierdie dier vreet gras en gebruik modder as 'n sonbrandmiddel. Hy lyk oulik, soms vaak het jy kan hom hoor snork. Maar bly ver weg, want hy het 'n slegte humeur. Met sy lang tande is hy die dodelikste groot soogdier in die wêreld. In die water sien jy gewoonlik eers die kleinste deel van sy liggaam. Stijn? Ik heb gras, modder, snorken gehoord. Gevaarlijk. Ik dacht aan een everzwijn. Oké. En Sebastian? Ja, ik pikte dezelfde woorden op. Ik kon het niet helemaal verstaan. En ik dacht in eerste instantie een wild zwijn of iets van een everzwijn. Maar toen dacht ik het grootst of gevaarlijkst, iets van het grootste, gevaarlijkste zoogdier. Toen dacht ik nijlpaard misschien. Ik ben niet helemaal zeker. Baie naby. En Esther? Ik dacht eerst, de eerste zin was iets van de modder gebruiken als zonnebrand. Dus toen dacht ik eerst aan een varken. Maar toen zei je gevaarlijk en slagtanden en in het water. Dus nu denk ik ook aan nijlpaard. Okay. So, en julle kan julle woorde wys en in Afrikaans noem ons dit 'n seekoei
Ja, nijlpaard. Ja. Ja, en sequoia. En interessante feit is dat die Afrikaanse ekwivalent van die Engelse idioom the tip of the iceberg is die oortjies van die seekoei. De oren bedoel je? Yes, ja. Ah, oké. Ja. Omdat die mens gewoonlik nie die oortjies sien uitsteek en die res is alles onder water. Ja. Maar wij hebben in het Nederlands ook het woord zeekoe, maar ik denk dat dat een ander dier is. Ja, Ja. en dit verwys na manatee. Ja, manatee in het Engels inderdaad. Maar die is niet zo Manatee. gevaarlijk. Nee. Maar heel moontlik het die Nederlandse seevaarders toe hulle in Suid-Afrika of hulle aan die Kaap aankom, toe het hulle die nylpaard vir misgis vir 'n manatee. En dis seker hoekom in Afrikaans die woord seekoei gebly het. Dus het was een misverstand. 'n Misverstand wat in Afrikaans gebly het. Baie goed. Die derde woord is hierdie toestel het draaiende lemma. 'n Persoon gebruik dit wanneer hy baie warm kry. Dit moet skoongemaak word, anders gaan dit stof op. Dit maak 'n verfrissende bries. 'n Mens sit dus graag in die rigting van hierdie alledaagse toestel. Enige vrae? Kun je de laatste zin herhalen? Het laatste stukje, iets met rechten of zo? 'n Mens sit dus graag in die rigting van hierdie alledaagse toestel. Oké, ja. Sebastian, Ja, ik hoorde draaiende delen, stof, het moet schoongemaakt worden, het zorgt voor een fijne bries. Ik verstond niet alles, maar ik denk dat het een ventilator is. okay. En Esther? Ik verstond het meeste. Het laatste stukje begreep ik niet. Maar toen je dat herhaalde, toen verstond ik iets van dat mensen graag in de richting van die bries zitten. En ik dacht ook ventilator. Dank je. En Stijn? Ja, ik kwam ook uit bij ventilator. Ik hoorde toestel draaiend, warm krijgen, schoonmaken, bries. En dan dacht ik ook aan ventilator. Ja. In Afrikaans noem ons dit waier. Ah. Ja. Ja, in het Nederlands hebben we dat woord ook, maar dat is dan iets met de hand, zeg maar, zoiets. Ja. Wat je zo Dat is dan- uitvouwt. Ja, precies. Ja. Ja. Soos die Chinese waier. Ja, die. Ja, dat is een waaier bij ons. Ja. Wel gedaan. Die vierde woord. Hierdie vertrek prikkel jou sintuie. Primitief gesproke is dit 10-1 die oudste deel van 'n huis. Dis die hart van die huis waar harde werk gedoen word. Hierdie vertrek van die huis moet skoon en higiënies wees. Etes word hier voorberei en dikwels saam geniet. Enige vrae? Kun je de eerste helft nog een keer herhalen? Hierdie vertrek prikkel jou sintuie. Primitief gesproke is dit 10-1 die oudste deel van 'n huis. Dis die hart van die huis waar harde werk gedoen word. Is almal reg? Ons kyk Esther. Ik heb gehoord, dit vertrek in het huis prikkelt je zintuigen. Er wordt hard gewerkt. Er wordt gegeten en eten klaargemaakt. Het is het hart van het huis. Dat lijkt me de keuken. Ja. En Sebastian? Ja, ik hoorde ook hygiënisch, prikkelt je zintuigen, wordt eten klaargemaakt, oudste vertrek in het huis. Ja, de keuken. En Stijn? Ja, ik heb dezelfde woorden gehoord en ik kwam ook uit bij keuken. Okay. Ja, in Afrikaans noem ons dit 'n kombuis. Ah ja.
Nou, ik kom uit de zeilwereld en op een boot heet de keuken Ja. een kombuis. Ja, Ja. Ja, in het Nederlands. ja. Is 'n soortgelyk aan die Engelse verskil tussen galley en kitchen. Ja, precies. Oké. Oh, dat wist ik niet. Interessant. Ja. Ja. En weer eens heel moontlik het die Nederlandse seevaders hulle het maande lank op die see spandeer en hulle het dit natuurlik 'n kombuis genoem. En toe hulle in die Kaap aankom, toe skakel hulle nooit terug na die landelike term keuke toe nie. En dis het ons in Afrikaans nog steeds vandag 'n kombuis. Interessant. Leuk. Hier is die 5de leidraad. Of die 5de woord. Dis 'n gewilde kledingstuk. Jy kry dunnes, dikkes en selfs wolleriges. Jy trek dit gewoonlik oor ander klere aan. Dit word gedra wanneer dit koud is en dit het gewoonlik 'n zip of knope. Enige vrae? Zou je het eerste stuk willen herhalen? Want dat begreep ik niet. De eerste 2 zinnen. OK. Dit is 'n gewilde kledingstuk. Jy kry dunnes, dikkes en selfs wolleriges. OK, kom ons begin by Stein. Ik hoorde kledingstuk, wol. Je draagt het over andere kleren. Je draagt het als het koud is en het heeft ook knopen. Eerst dacht ik aan pul, maar toen je knopen zei, of ik dat toch gehoord had, dacht ik aan een gilet. En Esther? Ik vond deze het moeilijkste om te begrijpen van alle woorden tot nu toe. Ik hoorde iets met wol en inderdaad ook over iets anders aantrekken, een kledingstuk en rits en knopen. Ik denk een trui. En Sebastian? Ja, ik denk dat ik het aardig begreep. Ik denk dat het een jas is, maar de tweede zin verstond ik eigenlijk helemaal niks van, behalve het woord wol wat erin zat. Maar ik denk dat het een jas is. Ja, het verwys na jas of in Afrikaans noem ons dit 'n baadjie. En die tweede sin is jy kry dun baadjies, jy kry dik baadjies of selfs die wat wol binne-in het, wat natuurlik die warmste is. Gewoonlik skaapwol. Oké, dikke en dunne. Een dikke jas, een dunne jas of iets met wol van binnen, een soort voering. Dis korrek. Ah ja. Dis korrek. Baadjie. Ja, Ja, dus jij baadjie. gebruikte het woord al in je omschrijving, maar het was voor ons zo onbekend dat we het niet herkenden. Ja. En baadjie kom ook van Maleis, is 'n Maleise woord. So dit is nie van Nederlands nie. Daarom is het totaal niet herkenbaar als iets voor ons. Ja. Nee, ik zie hier geen herkenbare cognates of zoiets in met het Nederlands. Nee. In het West-Vlaamse dialect in Vlaanderen is er een woordje voor een trui, een pul. En dat woord is een boy. Nu, dat lijkt niet helemaal uiteraard op baadjie, maar dat is misschien het dichtste waaraan dat ik denk dat het een beetje gelijkaardig is. Een boy. Ja. Interessant. Ja. Ja. Pul, dat gebruiken we in Nederland geloof ik ook niet. Tenminste, ik ken het niet als Nederlands woord. Misschien in sommige streken wordt het wel gebruikt, maar ik had het nog nooit gehoord. Hier in Vlaanderen wordt het heel veel gebruikt. Trui uiteraard ook. Maar ik persoonlijk gebruik het eigenlijk zo goed als nooit. En ik hoor het ook niet echt veel in mijn omgeving. Nee. In Afrikaans het ons ook die woord trui, maar dit verwys na 'n kledingstuk wat van wol gebrei is. Ja. En wat jy dan so aantrek. Terwyl 'n baadjie meer iets is wat jy jouself mee is bietjie dikker en jy kan dit het gewoonlik 'n zip of 'n ritsluiter wat in Nederland of natuurlik knope. Kennen jullie het woordje gilet? Want dat was hetgeen dat ik dacht. En gilet is ook
gelijkaardig met een jas, alleen dunner. Ik ken wel het woord gilet. Zo zou ik dat uitspreken. Maar dat is meer een chic jasje zonder mouwen, met knopen. Ja. En ik associeer dat met obers, dus die in een restaurant bedienen. Die hebben vaak zo'n gilet aan. Ah, Ja. ja. Baie goed. Baie goed. Dis baie interessant. Yes. So that went well. So you guys pretty much got everything right? You didn't really struggle that much. But tell me, Esther, like, how was it for you? Like, is it very understandable, comprehensible to a Dutch speaker? It's quite comprehensible. Some sentences, I don't know what they mean, but then in the context with the other sentences, I can make sense of it. And I'm really surprised that there are so many different words different from the Dutch language. Yeah. What about you, Sebastian? Yeah, it's quite understandable. I think the pronunciation is quite different, and that makes it difficult to understand when you listen to it. But yeah, it's really quite similar. Surprising. And Stijn? Yes, I can understand a lot, but mostly some words, different words in a sentence. I don't really get the sentence when it begins and starts, because maybe because of the pronunciation, I don't know, or because it's too fast for me. So I understand words and not really the whole sentence. There's only one thing I really missed, and that was with the second one. I missed the word water, because if I had heard that or understood that, I wouldn't have said everzwijn, a boar. So that's the only thing I really missed. The rest was pretty easy. Okay, that's great. So what do you think, guys, for the second challenge, for the second part of the challenge? Would you be able to just carry on conversation in Afrikaans and Dutch? We don't have to switch to English, right? I think we can manage in Afrikaans and Dutch. Yeah. Okay.